allerleukste dingen om te zien? Ja, dit is het. Dit is het beeld, maar dat je het boven zien, boven filter in kaart. We lezen dan ook wel even met ook. Ja, tenminste, hè? Ik heb het gemaakt, ja. Hoe was je gebleven? Oh. Tot bezoek in Kumra. Wat, Dit is het graan, baktarwe. We malen voor de bekker. Dus dat ook niet meer terug in het... uiteraard. Ja. Dus dat tussen de korrel boven kent je dadelijk zien we er echt op een steen nog, zo wie dat 150 jaar terug ging. Wordt er hier ook gemalen. Dus puur alles. Er komt niks bij, er komt niks uit. Dat is puur echt op windkracht. Dus natuurlijk herkent het eigenlijk niet. Chic, hè? Ja. Ga je dat ooit vervelen? Nee, hè. Nee. Dus het was puur hobby. Alleen uit al 25 jaar. Oh, nog eens weer. Ja, dus, ja. Ja. Ik ben even naar boven geweest. Had ik huis een sluiproute gepakt. Ja, even die trap, ik ben zo boven. Hè. Wat Schra, wat heeft dit gedaan voor deze Mulderhorst? Echt, nou, ja, dat leek er totaal niet op een kantoorbaan. Dat is echt achter de broek gezeten, maar ja, van agrarische afkomst het zit er een klein beetje in. Hè. Aan het oudheid trekt me een beetje. Ja. Dus dat- En wat was tegen een vroeger leven? Ik ben nu als ongeschoold arbeider begonnen en langzaam mijn bedrijf opgeklommen tot uiteindelijk werktuig en gereedschapsconstructeur. Oké. En dichtom? Ik ben altijd op een montage geweest. Veel verschillende bedrijven. Door heel Europa. Dus ik ben nog geen namen. Nee, dat mag niet. Namen Maar noemen. Vul op de baan geweest. Maar ik heb het aan die hier al gevraagd. Waarom wist ik uiteindelijk Meulengids geworden? Omdat ik eigenlijk het meisje van de Mulder heb getrouwd. Oh joh, veel mooier weer de verhalen niet. Het is schoon zonder de rest van Mulder. Dat staat de Leste Mulder op een foto. Oh, en die foto. Oh, Mitch, kijk, dat is toch wel echt een geweldige foto. Met een dikke sigaar. Dikke sigaren. Dat mogen we toen ook, ja. Een mooie doen nog. Dus dat is dus de Leo, Ja. die dus de naamgever is van, Ja. van deze meulen. Ja. En dichtom is dus met een dokter. Ja. Met de enigste dochter. Zit een beetje in de familie, hè? Ik ga geen andere keus, nee. Nou, Vrijwilligers genoeg. Peter is molenaar in Boksem. hallo, hallo. Alles goed? Ja, Ja. dat is wel grappig, het werkt er steeds meer. Ja, we hebben nog een nieuwe Mio, die woont in Neven, die gaat slagen de volgende maand, ook als molenaar. Die Dus gaat we hebben- slagen? Die gaat desnoods voor zijn toelating geslaagd. En die gaat 12 maart op examen en dan is er ook molenaar. Dan is het landelijk examen. En jij weet nog wel dat tegen iets laag, want dit is hoe goed in is het? Stamprooi. In Stamprooi. Nee, de eerste toelating dat ze voor geslagen. Nu 12 maart is het landelijk examen. Krijg je dus officieel een certificaat. En dan mogen ze een molen bedienen. En is dat er een die nog een paar jaar mee kan? Ja, want we hebben door een traps geweest. Op leeftijd, Ja? ook op leeftijd. Geert-Jan is 55. Dus hij mag nog. Hij scheelt binnen 30 Hij jaar mag nog mee. 30 jaar. 30 jaar met. En dan is dan onderweg Hij geweest. is pas en, 84. Maar die trappen die halden dich fit, denk ik, of niet? Ja, Nou, klopt. zus, hè? Zus ze dat, Frank? Ga weg, man. En, Maar wat is het? Wat Frank heeft een beetje hoogteverheid begrepen, hè? Ja. Maar ik heb een leerling gehad. ja, Nou, norm hoogteverheid, ze durft zo de trap niet naar beneden te kijken. en toen? Nou, een half jaar zat er boven in de wiek. Oefenen. Oefenen. Oké. Dat is Frank. Ik weet het. Komt Nou, ervoor. als we klaar zijn met deze opname, dan ga je gewoon de rest van de dag ga je gewoon trappen lopen. Ja, maar de hoogteverheid raakt ze nooit kwijt. Maar de leert ze met omgaan. Kijk, het is niet alleen een man van anekdotes, maar het is ook een man van de wijze... Praktijk, hè? Ja. Kan ik wel even boven kijken? Ja, we gaan nog even... Tuurlijk, ja, de steen was nog zien worden. Ja, de Stijn. De geluidsman, die mogen via deze route. Kijk goed van Oetje. Ja, mensen. Oh, ja, die het domme gaat pappen. net. Ja, het is als motten, Frank. Nu het geluid uit, joh. Nee, nee. Ja, nee.
het de steen is, 1,5 meter en 4 meter. En als het nu is, wordt het bijna 1,5 ton. En als het na verloop van jaren, na de eerste keer naar het billen, ongeveer de 1000 kilo wel, dan is er niet zwaar genoeg meer. Maar moesten ze, of moeten ze die stier niet ook af en toe eens een keer op je hoed kappen? Ja, dat kan ze daar zien op die foto. Oh ja, die foto door. Ja. Dat noemen we billen. Waarom noem je dat niet gewoon kappen? Dus het zijn aan de molenaarstermen, hè? Oké. Op mijn vroege route. Billen of scherpen van zijn, hè? Dan toch is dit echt. Nu is dat erin gooien. En kijk, dan is het zo, de overbrenging tussen de wieken en de steen, daar zie je ongeveer 1 op 6. Dus als je het Voor gevlucht... één omwenteling van de wieken maakt Heerder 6. Ja. Ja. Dus als je bij 60 enden rijden, maar dan draait de omwenteling, in feite dus 15 omwenteling per kruis, hè, bovenaf, dan draait de toer 90 toeren. En dan kunnen we ook gewoon, omdat we dus broodmeel maken, kunnen we ongeveer 100 kilo per uur maken. 100 kilo per uur, dat is ongeveer de max. Ja, kijk, als ze de stevige wind hebben, malen we het meer, maar dan moeten we wel meer aandacht geven aan het lichten van de steen. Nu draait de wind vrij constant, Ja. dus hebben we weinig. Als de wind wechselt, aanvult, dan moet de steen lichten, uithouden of bijhouden. Uitlichten of bijhouden. Dus gewoon zeggen, of wijn of van mij. Ja. Zelfs ik snap het. En als ze de steen kan bellen, dan kan het. Dan boven deze beugels, hè. Dit is steenkraag. Oh, en met de kracht van de meulen tilt ze dus Nee. niet? Handkracht. Mankracht. Want er wordt eerst de spindel weggetakeld. En alle hout weg in dit keer. En dan hebben we deze draaien in het midden voor de steen. Dan komen de pennen in de gaten in de steen en dan kan de steen optillen. Dan moet je daar even het modelletje erbij pakken. Oh, wie lopen wel mee? Ja, nee, kom terug. Oh, die komt terug. Nou, dan wacht ik hier. Terwijl Lee de steen haalt. Ja, Mits. Kijk, dit modelletje van de steen, door de condensator, Ja. de ondersteen, ja, dat ligt lekker stil op de bodem, nummer of de ligger. Dat is helemaal vlak. Kijk. En deze is betaald, dat is de loper. Deze draait dus door doorheen. Hè? Zo liggen ze allemaal in dezelfde rij en dan zal bij een liggen, kruisen ze zich. En als ze moeten schapen, willen, dan hebben we al die groepen zo nog kap moeten halen. Dit is het voorbeeld, je kent ze zien wie dat knip. Ja. Dus de knip steeds hier over die groeven. De loper en de ligger ligt natuurlijk vast en zo draait de loper, dat is weer ronddraaien. Zodat uiteindelijk het meel ook aan de zijkant. Hij doet het, hij knipt hem mee zeg maar, hè. Ja. En die wordt uitgemalen en die komt er aan de zijkant, komt de korrel dus rood. Hier heb je de korrel. Zo maakt hem naar de buitenkant en daar wordt steeds veel over in de zak. Ja. Maar de zak staat dus weer een. Deze kant iets. Recht naar beneden komt, dan kan we misschien gaan zien. Oh man. Ja, dan moesten ze met de handjes niet tussen komen. Nee, dat is niet aan te horen. Je wilt de wind achteruit, Ja. En dat zijn dingen waar eigenlijk wel let op als je, ja, het is gewoon op alles, hè. Ja. Maar ja, ik denk dat is tegen eerder geluidje van de meulekens. Nee, dat is toch niet feit. Als er afwijkende geluiden zijn, dan is het. Ah ja.
kijken wat aan de hand is. En we toch wel net onder zijn van wie het luiwerk werkt. Dat kan ook hier bedienen. Het luiwerk. Ja, dat is hoe zou ik het zeggen? Dat is eigenlijk de bediening van de ganse meulen, hè? Nee, Niet? nee, dit is om de zak van de ongeluk naar boven te tillen. Oh, zo. Het hijswerk van de molen. Ja, ja. Dus met het luiwerk zetten ze de meulen niet stil. Nee, dat doen we. Aan de buitenkant hangt de hoofdtoon naar beneden. En dan met zeggen. En dan proef alleen maar de meulen stil te zetten en stil te houden. Oké. Nee, dat moet je snel regelen. Want dan moet je verwisselen met de zeilen. En dan rollen de zeilen meer of minder op. Nee. Hetzelfde in een zeilboot, hè? Ja.